Goeie. Ik denk al, dit heb ik meer behaald. Wat ben je aan, man? Nou, ik wou wat rommel kwijt. En Juist. ik hoop dat de kopers komen. Ik dacht, kijk, hé, daar staat een oude, er komen kopers. Maar Is dat zo'n verrijkte cameraploeg? ja, ja. Nou ja, die wonen binnenkort wordt nog even voor Ruzie. En ik ga een heel veel spullen, dan maak ik het een beetje kwijt. En waarom wil je verhuizen? Nou, we wonen wat litser. We willen net zoveel werk meer hebben, eigenlijk. Wil je er dan wat melancholisch van, dat je al je spul verkeep je? Ja, dat wel. Ja, nou ja. Je had die beslissing nou nam en dan gaat het al even voort. Maar eens even zien, kennen mensen het op televisie zien? Ja, maak je maar even reclame. Ja, nou ja, wat ga een lampje voor de fiets. Ja. Het is nog nee zelfs. Ja. Slotjes. En dit is een apparaat om boren te slipjen. Ja. Nou, een gasbrander komt de soldeer in. Mensen, gaat het wat in zijn leven? Oh jongen, verschrikkelijk. Het is eigenlijk wel goed dat je verhuist je. Maar dan rijd je het net kwijt. Hè? En dan, ja, dan zit de benderletter mij misschien. Ja. Nou, die hadden heel lang geen zin hoor. Nee. Zijn we maar met die oude rommel. Ja. Ja. Maar ik vond het altijd wel leuk. Dus ik ben een beetje afscheid opnemen. Ja. Nou ja, maar word ik wat ouder, hè? Nou, dus dan maak je nog maar even wat ontwerpen. Ja, ik skarrel je wat even wat rood nog.